land van beken en breuken, waar door millennia heen aardverschuivingen en stromend water samen het terrassenlandschap hebben gevormd. Een reliefrijk landschap met plaatselijk aanzienlijke hoogteverschillen. De begrenzing van deze biografie met in het hart het Nationaal Park de Mijnweg. In 3 delen passeren het ontstaan van het landschap, de verschillende gebieden en de kenmerkende soorten de revue. Deel 1. Het ontstaan van het landschap. Geologisch gevormd door Maas en Rijn zien we van oost naar west het hoog-, midden- en laagterras, een riviervlakte en beekdalen met plaatselijk rivier- en stuifduinen. Dit terrassenlandschap omvat de stroomgebieden van verschillende rivieren en beken, waaronder de Roer, Zwalm en Vlootbeek. Centraal staat de Maas, waar al het water naartoe stroomt. Ook van groot belang voor de landschapsvorming is het klimaat. Zo onthult de neerslagkaart duidelijke verschillen, variërend van 700 mm nabij Echt tot 800 mm per jaar op het Mijnwegplateau. De eerste mensen verschijnen hier in de steentijd, eerst als jagers en verzamelaars en later als boeren. Archeologische vondsten, zoals het afgebeelde vuistbijl, geven een beeld van de menselijke activiteiten. Molens, veldkruisen en kerken, zoals de basiliek in Sint-Odiliënberg, weerspiegelen de rijke cultuurhistorie van de streek. Een kleurrijk palet van dialecten blijkt uit onder meer deze dialectgrens, ook wel isoglos genoemd, waar men links fles en rechts flash zegt. Tijdens de middeleeuwen zien we grote verschuivingen van een natuur naar een cultuurlandschap. Deze kaart geeft een goed beeld hoe het landschap er tot en met de tijd van Napoleon uitzag. De laatste 200 jaar nam de bevolking aanzienlijk toe. De steden en dorpen groeiden sterk en steeds meer grond werd in cultuur gebracht. Waar heide en andere woeste gronden verdwenen, nam bebouwing en bos toe. Een beeld van verandering van de laatste 2 eeuwen. Pas recent ontstond het besef dat ruimte voor de natuur in de vorm van verbindingszones van belang is voor de uitwisseling van flora en fauna. Voor handhaving van de biodiversiteit is het in deze biografie gepresenteerde natuurnetwerk essentieel. Deel 2. Een rijk boekdeel waarin 46 bijzondere gebieden tot leven komen. 10 hoofdstukken. 10 verschillende landschappen die samen de natuurlijke diversiteit van Midden-Limburg beschrijven. Het eerste hoofdstuk voert ons naar het hoogste plateau, waar het landschap eenvormig, maar toch ook vol verrassingen is. Aan de voet van de steilranden vinden we moerassen die rond 1900 werden ontgonnen en nu voor een deel weer zijn ingericht als natuurgebied. De drogere natuurterreinen liggen veelal in oude stuifzandgebieden en zijn in de vorige eeuw vooral beplant met naaldhout. Langs de Zwalm komen terrasbeken, zoals de Ebbebeek voor, die kasteelgrachten van water voorziet. De bronnen van de Zwalm bevinden zich nabij Wegberg. De beek vindt haar weg naar de Maas via Bruggen en Zwalmen. In de Hoge Venen vindt de Roer haar oorsprong en stroomt door de Eifel om bij Roermond uit te monden in de Maas. De Vlootbeek begint als de Vloedgraben bij Heinsberg en loopt van de grens bij Posterholt tot aan het Maasdal bij Linne. Vanuit haar bronnen aan het Hoogterras bij Schalbroek stroomt de Middelsgraaf door Echtzusteren onder meer langs de Doort. Het Maasdal is een gevarieerd rivierenlandschap
onder meer als gevolg van de meer natuurlijke herinrichting van de oude grindplassen. Tot slot de geboden omgeving. Deze gebieden zijn volledig door en voor de mens ingericht. Toch grijpt ook hier de natuur haar kans. De biografie brengt de natuur en cultuur ook in de praktijk. Alle gebieden kun je te voet verkennen aan de hand van kaarten of met behulp van downloadbare GPX-routes. Deel 3. Een gedetailleerde blik op meer dan 100 soorten. Elke soort vertelt zijn eigen streekgebonden verhaal. Deze collage van ruim 30 soorten geeft een kleurrijke voorstelling van de biodiversiteit van Midden-Limburg. Het gaat hierbij zowel om gids- als icoonsoorten. De gidssoorten typeren bepaalde habitattypen en kunnen daarom als maat dienen voor de toestand van de natuur, zoals de das, wijngaardslak en de nachtzwaluw. De icoonsoorten zijn zeldzaam en beschermd. Ze zijn herkenbaar voor het grote publiek, zoals de adder, hamster en wildzwijn. Kortom, een schatkist vol kennis en schoonheid. Deze trilogie brengt de natuur en het landschap tot leven. Bedankt voor uw interesse. Ontdek zelf de verborgen parels van dit landschap. Een onmisbaar werk voor iedere liefhebber. Bemachtig nu uw exemplaar en ervaar de rijke geschiedenis en schoonheid van deze streek.